Hello and welcome one and all to the shining streets of Singapore. Can you believe we've been coming here for nearly a decade now? It feels like only yesterday that Felipe Massa was dragging his fuel hose down the pit lane in that eventful opening race. And in a Grand Prix won from pole position more often than not, will we see a new victor crowned today? The Marina Bay Street Circuit then has 23 corners, 13 to the left and 10 to the right, taking us a total of 3.1 miles around the landmarks of downtown Singapore. An average lap speed around here, just 107 miles per hour. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about McDonald. They're starting towards the back of the field today in a car that is fast, so they'll be disappointed, won't they? They'll have a sinking feeling as they look up from the cockpit and realise they're in a different postcode to the start line for sure. But the one positive they can hold on to is that the car is quick and they can make their way through the field. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, and Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Raikkonen, Valtteri Bottas, and Sainz, Alonso, Grosjean, Magnussen, and Sergio Perez. Hulkenberg, they've taken a grid penalty. Hartley, Charles Leclerc, and Ocon. McDonald, Stroll, Marcus Ericsson, and Stoffel van Dorn. Sirotkin and Pierre Gasly rounds off the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. We have a great chance of getting another points finish this race. Keep it clean and hopefully we can work our way up the field. Hoi jongens, welkom bij Singapore. We gaan weer lekker racen en de kwalificatie hebben we niet heel goed gedaan, want we staan nu op plek 5. En ja, laten we lekker racen en kijken of we een beetje snel acties kunnen maken. Als je het leuk vindt, laat natuurlijk een like achter en niet zo'n hele goede start zo te zien. Oh, gele vlaggen. Gaat nog allemaal goed volgens mij. Maar ik voor de kwalificatie regende heel veel. Dus ik ben vaak met mijn vleugel in de vangrail gekomen. Omdat die allemaal een beetje krapjes op elkaar zitten natuurlijk. Maar we gaan het beste van maken in de race. Ik hoop dat jullie weer er graag naar uitkijken. Dus laten we Hulkenberg even proberen in te halen. Hij heeft een goede exit. Hij is snel weg. Maar wij zijn ook snel. Wij horen gewoon in de top 5 te zitten. Sowieso. Oh shit. Daar gaat mijn vleugel al. Be careful with the Even niet front wing. concentreren. You've taken some minor damage. En je hebt het alweer gedaan. Dus je moet echt oppassen voor de muren. En blijven focussen. That's a decent start. Good job. Dus ik heb zo meteen een lange pitstop nodig. Om mijn vleugel te repareren. Winding, corner cutting. Dat moet ik niet al te vaak doen, dus krijg ik een penalty. Ik snijd er iets de bocht af.
Sebastian first lap. Kijk, hier is een enable. Dus we hebben iets meer kans om Hulkenberg in te halen. Ik heb er wat moeite mee. Nou, hier is de eerste DRS, maar die kunnen we nog niet gebruiken. Goed. We're accumulating some wear on the MG UK. To manage this, we'll need to lower our ERS deployment mode. Check your MFD for a new strategy option. Laten we die gaan proberen, een nieuwe strategie. Ik weet niet of dat slim is, we gaan het zien. Hier kunnen we Hulkenberg inhalen, of tenminste ernaast zetten. En hij stuurt in, dus ik ben niet verfout. Brilliant. Nice move. Nice move gewoon, ja. Inderdaad. Ik vond het ook al gewoon mooi gedaan. Dus nu gaan we naar Perez en dan rijden we in de punten. Dat is wel even belangrijk. Yellow flag. Gele vlag. Is hier aan de hand? Oeh. Box, box. We're coming in this lap. Voor de Mercedes ging dat niet helemaal goed. Okay, clear. Nu rijdt ze alweer een treintje. Dus ik kan nu meer acties proberen. Want ik moet ook boksen, natuurlijk. Okay, some information on signs. They've got a serious car issue. It looks like they're retiring. Die gingen we dus heel snel voorbij met allemaal rook en Oos. Perez, jongen. Kijk uit. Een stuk Max op je af. Haha. Oh, piepen de banden langs heen. Het werkt wel. Nu naar Alonso toe. Pit now. Pit now. Ik moet de pitstop in. Ik hoop dat het een slimme actie is. Ik heb geen idee. Ik heb penalty? Nee, toch? Nee. Oké. Even vleugel veranderen. Go, go, go. Oké, staan 16e. Kijken of we zo meteen ze allemaal kunnen inhalen. Ik hoop het wel. We gaan het zien, jongens. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Oké, jongens, we zijn nu al 10 rondjes verder. En volgens mij hebben we al een lange pitstop gemaakt. Iets voor mij. Maar ja, we staan nog steeds op plek 16. En we komen wel wat dichterbij, hè. Maar je moet echt hard trappen ervoor. Dus echt een hele goede strategie was het niet. Dat is een beetje jammer. Dus ik ga hard mijn best doen om een beetje dichtbij te komen nog. Bij Gasly.
Dan kunnen we nog wel 15 worden. Daar halen ze nog wel in. Dat weet ik wel zeker. Want ik ga echt wel hard. Maar het is geen goede strategie van het team. Dat kunnen we wel stellen. The battery is low on energy. Reduce ERS deployment. Gaan we Gasly even aan de binnenkant pakken. Oké. Met wat trekken en duwen. We hebben hem wel. Shot King aan de kant. Ik kwam eraan. Oké, je gaat nu iemand de pitstop in. Alonso. Dus plek 13 voor ons. Oh, die gaan er wat meer, zie? Dat is beter. Zijn we plek 9, hier voor de punten. Wat ik wou. Kijk, dat is goed nieuws. DRS aan. Voor Ericsson. Vorige keer trouwens met de van de race heb ik trouwens mijn motor gerepareerd. Dus jullie zagen wel dat de motor een beetje kapot was. Dus die heb ik gerepareerd. Oei. Oké, hij gaat best op in, mooi. Kan ik hem rustig voorbij passeren. Zijn we zevende, jongens. Zesde zelfs. Gaan we de top 50 nog vandaag halen? Zou wel mooi wezen. The gap to the car ahead is 11.4 seconds. Nu rijd ik wel een beetje in niemandsland. Bottas zit 11 seconden voor mij volgens mij. Als ik het net goed hoorde. The car behind you has just fitted the hypersoft tyres. Car behind running hypersoft. Okay, tyres still looking good, Nick. Let's keep them that way for as long as we can.
we have 5 laps of fuel remaining. Our gap to the car in front is 11.0 seconds. Nog steeds 11.0 seconds. Een Bottas voor mij rijdt. The car behind is gaining on you by 0.5 a lap. Engine is looking a little worn. Power output will be less than optimal. This is your final lap of the race. Oké, doe eens een penalty. Shit. There's 3 laps of fuel remaining. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. You've been awarded a time penalty for that last incident. Oké, race winner, Sebastian Vettel. Vuur op de achtergrond. Wij zijn zevende, denk ik. Door de penalty. Helaas. Sorry about that. I guess they can't all go to plan. Bring her in. Jammer. We'll go over what happened in the debrief. Nou jongens, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat het duimpje omhoog. En abonneer voor meer. Laten we de podium zien. Dus jongens, bye bye. The prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today.
It's Ferrari on the top step once more. And now let's take a look at the driver's standings. It's a good result for Sebastian Vettel, who moves further ahead at the top of the table. And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? Probably Stoffel van Dorn. You know, strong pace, good work with the strategy, just a very complete drive, I think. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. Ferrari extend their lead at the top of the championship. It was also a strong Grand Prix from Haas F1 this weekend. Fantastic work from the American team to move themselves further up the table. After all this drama, you'd be mad not to join us for the next race. We hope to see you then. Take care.